Hey, hallo mensen. Dit is de vuurwerk Amsterdam, ja? Oké, we gaan vandaag de Spanish cracker behandelen. Spanish cracker. Dat is Spaans, toch? Ja, Spaans, oké. Kijk, staat op het doosje Spanish cracker met een rare chini. Ook al is het Spaans. Raar, hè? No? Oké. Kijk, Spaanse cracker. Ook wel genoemd de vlinderboom. Vlinderboom, ja? Vlinder. Zo wordt hij genoemd door weirdo's. Gewoon door mensen, ja? Vlinderboom met rare chini, Spanish cracker, ja? Oké, dan gaan we naar de achterkant. Check. Oh, kut. Check het hier. Check het, nigger. Check het. Kill, doe normaal. Check het. 1,6 gram is. Ja. 1,6 gram. Zo'n koude klein dingetje. Dat is veel. Geloof me, nigger. Geloof me, is veel. Heel veel. Oké. Er komt hier nog een review van. Oh. Er komt hier nog een actie van, ja. Hoe die shit ontploft, ja. Die gaan jullie nog zien, maar nu even niet. We hebben even geen tijd, ja. Dus ja, er komt zo meteen nog een andere video. Van iets anders. Van een strijker of een baby ding of een nitraatje. We zien het wel. Maar dit is die shit dus, ja. Oké, we hebben dus 1,6 gram. 1,6 gram. Dat is dus die vlinder, ja. Original fireworks, de mammoet, Spanish cracker. Oké, peace out.